Het Vlaams Belang stelt vandaag vast dat er Nederlandstalige kinderen van Nederlandstalige ouders, geboren en getogen in Brussel, in de hoofdstad, geen plaats vinden in de Nederlandstalige school van hun keuze. Dit is onaanvaardbaar en wij als Vlaams Belang vechten dat soort toestanden aan. We stellen vast dat de traditionele partijen, de machtspartijen, allen daarin verantwoordelijkheid dragen. Ofwel hebben ze het gokdecreet geschreven en goedgekeurd, ofwel hebben ze, zoals CD&V en N-VA, gedurende 14 jaar lang dat gokdecreet met zich meegesleept. Het gokdecreet moet worden afgeschaft en er moet absoluut de voorrang komen voor Nederlandstalige kinderen in de Brusselse Nederlandstalige school.